meulens hebben we wel eens gehad. Al drukker in dit programma. Maar kunst bij meulens eigenlijk nog niet. We hadden een heel kunstplein op het Meulenplein. Ja, niet één kunsthuis, maar 3. 3. Ja. Ik heb altijd gehad met 3, dus het moet er altijd 3 zijn. Waarom heb je iets met 3? Ik heb mijn leven lang achtervolgd met dat nummer 3. Ik kom uit een gezin met 3 kinderen, dat zal het zijn. En de middelste van de 3. En ik heb altijd ergens met een huisnummer met nummer 3 in zit. Oh ja, En... dat is hij ook? Nee, dat is hij niet. Okay. Maar het is wel van 83, de Meulen. Oké, nou ja. Ja, en, maar, en 1883, 1932, 1993. Ja. En hier zitten 3 ruimtes in. Sint Odriliënberg zien we nou ook. Ja. Oh. Ja. Is dit vroeger een oude boerenbond of zoiets geweest? Nee, dit is de Meulenloods. Hier komen vroeger Pert en Ger, die en dan komt het laat perron. En dan komen toch in mijn atelier komen de oogst naar binnen. Het graan van, of de oogst van het land. En dan ging dat bij mij toch in het atelier onder de galerie in. En die is jonger. En de meuleneer, die haalde dat vroeger door het roet en dan ging het in de meulen malen. Dat klinkt eigenlijk als best wel veel werk. Het klinkt namelijk niet efficiënt. Het gaat door eerst naar binnen, dan gaat het naar onder en dan gaat de pas de meulen in. Ja, maar die hebben een lier, dus dan ga je dit met een takel omhoog. Ja, oké. En wie lang zit je hier al? Ik zit hier al meer dan 15 jaar. Was dat een mazzeltje? Dat je, Ik gaf vroeger les en ik zocht altijd aparte gebouwen. En ik zocht bij de zusters in het klooster. En er is nog een heemkundevereniging, een heel oud klasgebouwtje had ik daar. Maar toen ik schilderles ging geven, dat is zo'n geslijp met ezels en toestand. En toen was ik aan het zoeken naar een vaste plek. En dit lag leeg. En hier, alles is van de gemeente, dus het Meulenplein, Meulenplein, Meulen en mijn atelier is van de gemeente. Dus ik heb een brief geschreven en toen had het nog een jaar geduurd voordat ik de toestemming kreeg om hier te mogen beginnen. Oh, nou, maar dat is voor gemeentebegrippen best snel. Nou, ik word hartstikke blij. Hey, even door het werk. Dat is allemaal werk van u? Nee, dit is het werk van Sandra Litjes. We hebben metgedaan aan de Colorfield Performance in Elst. Dat is een project van Dirk Haksen. Daar maken kunstenaars over de hele wereld in ene dag één schilderij in de boetelog. En dat hele dat ken ik, dat project. Ja? Ja. In Park Lingenzegen. Is dat altijd op dezelfde plek? Nee. Nee, want dat is volgens mij ook wel eens in Friesland geweest of zo. Sloten. Ja, die hebben ooit een kunstenares gehad uit Maasbracht. Oh. En die ging door schilderen. Ik ook. Wat grappig. Dat is Catharina. Van Ameide. Ja. Ja. Wat leuk! Ja. Toeval bestaat niet. Maar vertel verder. Nou ja, en we zijn hier nog startende, want hier het heel vroeger de meulen gestangen. Dus je kunt bijna niet in de grond. En uiteindelijk, het Meulenplein wordt helemaal verwaarloosd. Alles wordt rot. Banken rot, picknicktafel rot. En voor hadden ze gezegd, ja, daar moet het met. We moeten er het met gaan doen. Waardoor dat mensen dit een gezellige plek vinden om te komen zitten, picknicken, kunst kijken. En het voordelen zowel voor de bezoekers van de meulen als voor de galerie. En, Absoluut. Toen heb ik samen met Tij van Eck van hier uit de regio het plan bedacht van de kunsthuisjes. En maar als ik hier nou wil gaan picknicken of wil gaan zitten... Oh ja, daar staat één bankje. Ja, dat is een bankje voor de time being. Dat kunt nog. is van mij toes. Maar de banken die zijn er nog niet. En in elk huisje komt ook nog verlichting in. Dus die komen van die grote industriële lampen bovenin. Maar er komt geen dagen op? Nee. Oké. Nee. Dus de kunst moet... ja, de kunt zien, de verf is al een beetje uitgelopen, hè? Door de regen. Nee, dit kan boete. Dit werd al vanaf juni boete gestangen in Elst. Dat is nu naar het terug. Dus dat kunstwerk wat in één dag wordt gemaakt, dat moet dan ook weatherproof het zien? Ja, dat is het. En derde oog. Maar wat hierin komt, dat is straks andere kunst. Echt op die bond geprint. En dan wat boete kan blijven, wat mooier uitziet. Maar wat hierin komt, dat bepaalt geen? Ja. Eindelijk
ik ga te zeggen. Dus het is niet zo dat iedere kunstenaar, of mensen die denken dat ze kunstenaar zijn, of zich een kunstenaar vinden, dat die hier automatisch kunnen exposeren. Nou, het mag wel. Het is voor iedereen. Alleen, ja, Dicht bij de ballotagecommissie. ja, moet wel, ja. Ja, het moet wel mooi zijn. Dit moet nog de grond in door. Nee, dit is ook gewoon kunst van bij mij thuis, zodat er al gaat insteekt. Kijk. En hetzelfde wie de bank en de Don Quixote, die daar steekt. Ach ja. De vechter tegen de windmolen is voor Ja, wel ja, toepasselijk, toch? Ja, dit staat hier goed, ja. Ja. Maar ja, hier komt dus dan nog lampen in en kiezo en de zitjes. Het is nog under construction. Ja, Ik wil eigenlijk wel even in het atelier kijken, als dat mogelijk is. tuurlijk. Mocht de galerie ook zien. Kijk, Waar beginnen we? maakt niet uit. Ja, dan gaan we even onder in Oh, de... kijk, ik wil het hok zuiver maken hier, want we gaan volgende week verven. Deze ruimte. Even oppassen voor zijn hal trappen. En die handjes hier, waar zijn die allemaal van? Oh, dat is allemaal gebeurd met openingen, dat kinderen hier afdrukken mocht zetten. Dat heeft de burgemeester ook al een paar keer gedaan. Dus hier komen ook kinderen schilderen wel eens. Nee, Nee? ik heb geen les meer. Oké. Ja. Bent die dus geweest? Ja, hier is nog een afstapje. Oké. Oppassen. Dit is af. Ja, die zien wel handig, hè? Die isolatie. Toen ik hier net begon, 15 jaar geleden, had ik helmen hangen. Voor binnen te komen, voor de langere mensen. Maar ja, de helm maakte ik nog langer, dus Ja. dat werkte niet. Hey, dit is wel- En dit, Hey, is dit van vroeger? Hoe ja, Ah. die had een loop boven, dat ging open en hier had ze een glijbaan. Dus hier komt alles naar onder. Kijk, en het mijl en zo komen hier ook naar onder. En ik kan me nog herinneren, ik heb met Paulsen hier zuiver gemaakt toen ik hier net hoor. Ik kom met z'n wit nog een maand naar buiten. Het was hartstikke Prachtig trouwens dit. Dit is van Olga van Kromvoort uit Gennep. Alle beelden trouwens, dat het exposeert nog niet. Wauw. En de schilderijen? Die zijn van mij. Ja. Ja, dit is wel echt een eigen stijl. En dat is de bewaking. Ja, Security. Ja. Ja. Het is ook een naam? Zet geen naam. Er zit geen naam. Nee. Als je een naam voor hebt, dan mag dat. Ik denk er even over na. Nou ja, wat een geweldig leuk pand is dit. Ja. Het is heerlijk om hier te zien, de christeninspiratie. Ach, dat is ook een hoeskamer. Nee, dit is de ruimte van de meuleneer. Oké. Dit is mijn atelier. Hey! Goh, grappig. Rudy lijkt op het afstapje. Dat is nu een opstapje. Hier heb ik altijd les gegeven, maar nu is het gewoon mijn eigen atelier. Heeft dat er altijd zo uitgezien? Nee, het heeft er zo uitgezien. Zo. Oké. Het wordt eigenlijk een grote pand, dus door naar buiten keeks. Geen verwarming, geen toilet, geen riool. Dus dat moest toen 15 jaar geleden als eerste komen. Ik dacht er hangt een BH, maar dat zien mondkapjes. Liek erop, hè? Dit is wat ze nog aanwezig is. Nee, dat staat gewoon op de ijzer. Ik had straks mensen hier en daarom staat het nog zo. Maar nee, ik ben aan meestal schilderen aan de muur. De links is klaar, de rechts nog niet. En ja, hier klein werk aan tafels. En waarom schildert ze meestal aan de moer en niet op een ezel? Makkelijker. Ik doe een keer zo grof, dat is wel iets meer met die lief. Toen heb ik dat ook. En daar was de moer ook echt letterlijk helemaal vol verf en de grond ook. En door huurde een hondje. Ja, Quizzy. Was Quizzy? Quizzy. Was Quizzy? Toes. Toes. Het is straf, dat mag niet mee vandaag.
Nou, hij mocht wel met, maar hij moest nog gaan wandelen en dat heeft mijn man nou gedaan. Oké. Laatste En ik hoogste had- klompen? Die zijn van mijn pap. Oh, Ja, wat mooi. Dus pap is altijd in het atelier. pap is altijd hier. Ja. Pap wordt er geen meuleneer, hè? Nee, hij wordt wel landbouwer, dus hij wordt boer. En hij is hier heel veel geweest. Hij zal het prachtig hebben gevonden dat ik hier nu zit, al zo lang. Dat heeft het niet maar meegemaakt. Nee, nee, nee. Wat vond die vader ervan als landbouwer? Dat zijn dochter kunstenares moet je weer. Maar mijn pap wil niet van zoveel woord. Hij zei er meestal niet zoveel van. En ik denk nu op zich dat er wel heel trots op is. Ja.